Welkom bij alweer de voorlaatste aflevering van Simmer in Friesland. We zitten deze dag op Skilge, op de Volkshegerskwallen Skilgerlaan om precies te wezen. En dit kon wel eens een uitsturing worden met grote contrasten. Aan de ene kant zit hier een groep jonge band die ben op Simmerkamp, dat is Joegij. Aan de andere kant is er een ploeg die zit in retraite, die prefereert de stilte. Wij verbinden die twee vrouwen met elkaar in Simmer in Friesland. Vanzelfs komen we nog een hele leuke meisjes in en denken wij dat het wel weer een aardige uitsturing wordt van Simmer in Friesland. Welkom. Dat is een spel. Zie je de moordenaar? Zie je het moordplek en het moordwapen? Snap je? En ik ben de moordenaar. En ze mag niks zeggen. Ze mag alleen nog maar gebaren aanduiden wie de moordenaar is. Moordplak is een luchtballon. Klaske Jaspers, jouw leiding onder Volkshegerskwallen. Dat klopt. Dat fenomeen Volkshegerskwallen, Ja. dat bestaat eigenlijk nergens meer, hè? Nee, maar hier wel, hè? Ja. Ja, ik nog wel in Denemarken. De Denemarken, daar ben ik een stuk Daar of komt het 9 oorspronkelijk terug. een beetje waaien, Ja, ook, maar hè? daar ben ik nog wel een stuk of 9 terug. Maar Dus hier in Nederland ben je nee, eerder. hier ben wij uniek. Hoe kan dat? Ja, dat komt omdat het Nederlandse systeem had zo was dat een heel soort volkszegerskwallen vroeger kreeg een subsidie. En die binnen zo staren gewoon eind jaren 80, begin jaren 90 alle 30 staren gewoon door de kop gingen, zeg maar zeggen. Die konden het net opredden, want ja, die went om te werken met een soort subsidie. En deze had altijd zonder subsidie Altijd werken. zonder subsidie. Ja. Maar je type van vreun, Ja. van mensen die daar heel van jongen, Ja, ik denk hoe mag ik het nemen? in het begin natuurlijk meer omdat ze het al zelfs opbouwd hebben met vrijwilligers. Dus in de eerste 20, 30 jaar had er een heel soort vrijwilligerswerk in zitten. Stadig gewoon is dat gewoon teruggegroeid naar een gewone organisatie, zeg maar zeggen. Maar alle jaren krijgen we nog stipengeld. Maar daar kan het helemaal net op draaien. Hè. Maar dat is wel mooi, want we hebben het geld van de stipes, dat laten we eigenlijk ten goede komen onder Simmerkampen. Zodat we die heel mooi verdelig houden voor de mensen, voor de Friese huishouding. Het is toch een fenomeen. Het is fenomeen. Wat onderscheert je nou van pak een beet een gewone bennenboerderij of een groepsaccommodatie? Ja, wat is onderscheid is dat wij zelfs een stuk of 30 eigen cursussen en activiteiten brengen. Dus en eigenlijk de bedoeling daarvan is natuurlijk ontjouwing. Dat Ja, is het mission statement om eens even een lekkere Engelse term te zoiets, roepen. ja, zeker. En dan ik mij behoud van een aantal Friestalige activiteiten. Waarom ja. is die Friese taal zo belangrijk voor je? Nou ja, dat is de oorsprong. Dat is het begin van de volkszegerskwallen. En wij vinden het wichtig dat het Fries erin zit en ik in Blauwen zit. He, want ja, ik vind je mat je roots, mat je net voortsmieten. Is het niet een beetje gedateerd? Ja, nou ja, onder meeste zie je net. Want toen ik hier kwam in 2000 en nou binnen er toch wel zo'n zeker 70% meer mensen van alles meer komen. Dus als je zegt naar de groei van de volkszegerskwallen, zoek nou net dadelijk zeggen dat het gedateerd is. Nee. Anders wie het stadig gewoon wel achteruit gaan. Maar dat is net zo. Het gaat net achteruit, het Helemaal gaat vooruit. niet, ja. Dan is het net dateerd. Nee, Nou Geertje, wat moet er gebeuren? Nou, ze weer even lekker pakt. Want, Weer even lekker pakt. ja. Wat is dit voor kant? Zijn mooi even lekker dronken worden. Zodra was het sierhoentjes om het piontje. Ja? En dan luidt er een lekker parcours voor hun kleer. En ja, dan gebeurde nu wat ze denkt, denk ik. Nou, dat ben natuurlijk ook vreselijke sadistische speeltje die je in betocht, hè man. Eigenlijk wel. Ja. Verschrikkelijk. Maar kleren, het is het thema survival, dus er moet wel wat gebeuren. Het gaat erom dat je met een groepje zo gauw mogelijk voor de finish bent. 1, 2, 3, ja. Ja, kom maar. En dan maar, doe maar heel dan. Bij het liefde, hier zo. Kom op jongen! Johan! Het zien. Hou naar de bal. Wees zo. Goed zo, Jessel. Nou, vertel even Geertje. Dit is onderdeel van een heel circuit wat je meer doet. Ja, uw thema is survival deze week. Hè? Survival. Survival, echt expeditie Skilge. Zo. En nou, ze moeten veel leren hoe goed ze binnen. En dit is het begin van de tocht en ze moeten eerst een goede paard vinden. Ja! 2 minuten 5, ik dan sneller door de groep. Hartstikke goed in.
Jongens, goed hier. Netjes. Wie betinkt straks? Wij als leerling. En eerst even, hoe kom je als leerling nog bij zo'n kamp te laten? Nou, ooit is bij mooi West. En dat Ja, is zo dus wel- fantastisch. Ja, dus nou, dat moet je gewoon nog een keer ervaren en dan als leerling. Op een gegeven moment ben je natuurlijk te oud, dus mooi net meer mooi als BM. Nee? Nou, en dan peren letter denk je toch, ik wil er wel weer graag weer waarom. Oh, Ja. wat voelt er zo bijzonder aan? Kun je dat nou eens uitlezen? Toen je als bijen wist, kampt in dit kamp. Nou, je wint zien hier en je werden troje huid men werden je op de haven gebracht, in Haas. Ja, Fietstassen mooi, grote tassen mooi en tot na je wieken. spannend. Ja, spannend. Alleen nog voort, ben je Maar 10 jaar een hier? Ja, klopt. Een groep onbekende band. Ja? En hoe vaker je voorgong, hoe meer naar je, of tenminste bekend je werd zinkamen. Maar gewoon echt een week fantastische dingen man. Ja. Ja, En hoe vaak heeft dat het kamp West? 4 keer. 5 keer? Ja, 4 keer. En toen mocht ze naar binnen zeggen, nou Geertje, voort, ben je Nou nou is te het, hard. dan is 15 hier en dat is inderdaad het laatste kamp. En nou, ben je voor het eerst maar als leerling? Nee, dit is mijn 4e keer. 4e keer Ja. alweer. Ja, Dus dan ga je al 10 keer op dit kamp West. het is gewoon heerlijk. Je bent hier op de Schelling, in principe heb je maar helemaal niks te nooit zien. Je bent gewoon lekker in de natuur, je bent in de bosken maar de ben. Geniet eens nou oors als je bij wist? Of herkent je iets van Ik wat herken je heel veel dingen. Ik kom op volkshogescholen, ik ervaar de geuren weer en de sfeer. Ja? En op een gegeven moment, ja, dan ga ik lekker spultjes dan met de band en disco horen en doen ze en lekker ouwe hoeren. Nou, dat is gewoon hetzelfde in principe. Ik wat je als band dienen. Maar nou heeft het een beetje een orde van Nou heb ik inderdaad een oorrol. Ja. Ja. Wie ik nog zo benieuwd naar. Hoe kom je nou bij dit kamp? Vrienden. 4 vrienden? Die jullie uit de West hadden. En die vonden het wel leuk. Toen dacht ik van, dan willen wij dat ook. Wat is er nou zo leuk aan dit kamp? Kun je mij daar eens uitlezen? De speltjes nog, ja. Je is wel leuk. Maar een hele groep dat speeltjes dan. Ouders te zeuren. Wat zei het? Geen ouders te zeuren. Geen oude leer te zeuren. Dat is het. Dat is het. Hoe is het met de dames? Wurg? Ja, je leest eruit tellen pannenkoeken bij, man. Dat is net leuk. Het is leuk een kamp dat ze gewoon nieuwe vrienden maken. En zo. Die jongens die zijn niet schrik, het is wel lekker dat we even lekker net maar harde mem te maatje hebben. Ja, dat is ik wel heel leuk. Dat Vonden is ze wel gewoon fijn? dat hij zelf wist. Maar dan zitten er ook andere mensen bij hem in het kamp. Wat ben het voor mensen? Mensen die net praten. Die praten net. Nee, die is binnen één. Die ben eng. Ja. Er zijn net zombies. Die zitten zaad erin. Zo. Echt eng. Oh? Was er nog een cursus? Net praten. Beter tot hunzelf komen en dan mogen ze net praten. Dingemanboot, u bent meditatiebegeleider. Ja. En u zit hier met een groep mensen waarmee u aan het mediteren bent. Hoe word je trouwens meditatiebegeleider? Het heeft te maken met een stukje aanleg, maar het heeft natuurlijk ook veel te maken met een stukje vorming. En dat is bij mij is dat zeg maar toch zeker ook wel in 1968 begonnen toen ik met yoga begon. En nadat ik een jaar of 4 yogales heb gegeven, ben ik daarmee gestopt en ben ik me helemaal gaan toewijden aan de meditatie. Zo ben ik eens een keertje 1,5 jaar achter elkaar weg geweest en met name dus die tijd doorgebracht in Burma. Waarvan ik dan bij elkaar ook nog zo'n 15 maanden monnik ben geweest. Wat is de zin van meditatie? De zin van meditatie is om jezelf te bevrijden van allerlei gehechtheden. Jezelf te bevrijden van allerlei conditioneringen waarin je gevangen zit. En om als het ware dus je ook te bevrijden van allerlei beperkingen. En om te komen tot innerlijke vrede. Kan iedereen het? Ja, in feite kan iedereen het. In potentie heeft iedereen die capaciteiten wel, dat zeker. Maar je kunt ook zeggen dat niet iedereen eraan toe is. Ik heb begrepen dat jullie werkelijk als heel stil zo'n hele dag doorkomen. Klopt dat? Ja, dat klopt. Er wordt dus niks gezegd, er wordt niet gesproken. Hè? Dus de mensen komen hier naartoe voor een week en die nemen het, wat wij dan noemen, het nobele stilzwijgen in acht. Het nobele stilzwijgen. Ja, zo wordt dat uitgedrukt. Ja. Oké. Dat wil zeggen, ze praten niet. Nee. We geven ook geen blikken van verstandhouding, wisselen we uit ten opzichte van elkaar. En dat is om als het ware de prikkels van buitenaf, om die tot een minimum te beperken. Die praten, je krijgt geen tv, geen radio, je leest niet, je schrijft niet. En dat is ook bedoeld om, zeg maar, dat rumoer in je mind, waar iedereen mee te maken heeft, misschien nu ook wel, ik weet het niet, om die wat tot verstilling te brengen.
Herkent u dat een beetje? Rusteloosheid, onrust? Of zegt u, daar heb ik nog niks mee te maken? Nou, ik heb wel het idee dat ik het voorbeeld ben van een tamelijk rusteloos type, ja. Ja, zie je wel. Ja. Maar de meeste Dat mensen moet ik hebben toch wel weer toegeven, nou u dat zo Nou benoemt. ja, en dus deze meditatieweek is ervoor bedoeld om tot rust te komen. Hè? Ja, ja. Zo, hoi mevrouw. En zo. Dit is dan mooi terug. Dat is wel heel grappig. Ja, maar ja. En we pesten ze ik een beetje. Nee. Ja. We lakken ze een beetje uit. Je lakken ze uit? Ja, we lakken ze uit. Maar ja, die mensen minder voor de rust en voor de stilte en voor de bezinning. Ja, en dat verpesten wij. En dan zit je hem even mooi te verpesten. Ja. Nou ja. Dus maar wij gingen daar eten en toen gingen wij huis eten, zien iedereen, zien die mensen en toen zijn ze gewoon hooi, maar ze mochten net praten of zo. Kunt u zich voorstellen dat er mensen zijn die zeggen, nou, waar die mensen mee bezig zijn, Ja, die, is dat er helemaal niks, ik begrijp er helemaal niks van. ja, die zijn er zat. Daar heb je weer van die, ik noem het maar even, gewoon even hard, daar heb je weer een paar van die geitenwolle zakken, zweverige types zal ik maar zeggen. Ja, maar dat is bekend. Hè? Herkent u dat? Ja, we hebben Stoort u dat ook? Naarmate je dus daar meer in geworteld bent in deze meditatie en naarmate je dus meer kunt zijn wie je werkelijk bent, hè, dan is dat allemaal oké. Dan trek je je daar niks van aan. Je kunt nog zo gek doen, maar als de mensen het gevoel hebben dat je werkelijk je uitdrukt zoals je werkelijk bent, hè, dat je eerlijk bent, dan hebben de mensen altijd respect voor je. Dat zit het in. Ja, daar hebben de mensen respect voor je. Hè? Maar dat huichelen, dat is iets wat de mensen niet willen. Hè? Maar als je dus werkelijk je presenteert zoals je werkelijk bent, ook al is het gek, dat is oké. Nou, hier ben je dus, op het complex zelf. Heerlijk. Wonen werken, noemen ze dat, hè? Ja. Is het wel eens lastig? Jawel. Want ze Jawel, kan je ook het- niet vinden, hè? Ze kunnen mij altijd vinden. Dat heb ik eerst nog net zo in de gaten. Dus, maar ja, dan weet je op lijst wel van, nou, dat mag ik even een beetje oorzaak pakken. Ja. Hier aan de onderkant is juist nog de oude bunkers. Die in bunkers, hè? Hier lijnen vroeger Die bunkers, hè? ja, een heel soort. Maak een deel uit van de beroemde, verneemde Atlantikwal. Ja, zeker, zeker. En nou, staat er gewoon binnen in de jaren 70 binnen alle houten gebouwen erop bouwd. Ja. Toch naar Daan. Ik vind dat het dat heel mooi dien had, want daar trok post het goed in het bos. Maar inderdaad, voor de bunkers komt heel iets meer belangstelling. Hoe vaak hadden we daar net over bellen willen. Of Hoe het feit dat het vroeger bunkers waren. Ja, ja, en dat krijg is je een soort... telefoontjes over. Ja, ik wil graag eventjes de tour zien. Ja, dus de grut wordt voor liefst tourke eigenlijk. Oké. Maar dat jet ook nog bij de bunkers. Hier naar de toe. Ja. Nou, het is een twerken. Het is een twerken, maar Zeg ik wij even in alle zeggen beskieren altijd... niet. Wij zeggen altijd de tour, want we gaan we er maar in. Doe je maar die tour. En boven dat, dit is het hoogste punt in het Hoornse Bosk. Het zat je hem nog net volle, want het zit alweer helemaal in de biem. Ja. Maar in de jaren 40 wie in de biem volle kwatter. En toen kon je vanuit dit punt over het hele bos kunnen zien. Het weer echt een uitkijktoren. Ja, zeg ja, maar. dat weet je. Je kon echt zitten van dat Ja, dat punt. is heel een interieus in, denk ik. Ja, ik Of weet soms niet wat wat. voor ding, maar je kon zitten vanaf dit punt. Oh. Omdat je vanuit dit punt het hele bos zien kon. Daar hadden een peerskruwers in zitten, 2 Jelien. En dat was Albertine Soeboer, die had er een verhaal over schreeuwen. Ja. Hilke Speerstraat, die had er een verhaal over schreeuwen. En Abdelkader Benali, die had lekkie zitten. Wat leuk. Ja, en dan ja, schreeuwen dat- ze dus echt over die tour. Ze schreeuwen Dat over wie die net verplicht. Abdelkader Benali had meer oorskiel geschreeuwen. tour. Ja? En Albertine Soeboer en Hilke Speerstra gaan over de toer in de Tweede Wereldoorlog geschreeuwen. Ja. En nou, hier hebben we de familie Visser. Nou, hoe kom je hier nou zo versield hier op deze prachtige locatie op Skilge? Nou, we gaan je heel lang zitten. En voorgedaan, vroeger gaan we hier met groepen heen. En nu dit nou ja, kleine dochter en lieve baan. En dan weet je naar waar je heen maar. Prachtig mooie keuze. En dan zeg je van jongen, we gaan het hier eens proberen. En zo ben je 14 jaar geweest. Je bent hier 14 jaar geweest. 14 jaar achterin. Eerst maar groepen. Ja, eerst mijn groepje van PvdA Bouwbeheer en dergelijke. En dan gaan we gewoon hier weekend heen. En nou en dan is alle tijden van die hier. En dan zijn we gewoon een prachtig mooi plekje om... Ja. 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 En je wat mooi. Ja, ik Begrijp je? Je bent mooi. Ja, ik Je hebt niks te zeggen. Zelf hard door. Want hij zei dat met een stelligheid waarvan ik denk... Nou, Ja, nee. Ik weet wel dat hier geen tegenspraak. Nee. En dan we dan, toen ze wat ouder weer en vrijgaande van waar we gaan met vakantie gaan, dan zei ze naar de Gruttenzee en naar de Grutteshaanwaak. Nou, dan wisten wij al, het wie Skilge. Het is Skilge. Ja, Maar ja, nou is Skilge grut en dan kun je over het langer. Ja. Ik ben campings in hotels, in huisjes, in weet ik veel. Maar waarom hier op de Volkshegerschaal? Nou, dan hier ik zelf echt vakantie en dan hoefde ik geen eten te koken en geen boodschappen te doen, want we hier alles al in.
En dat weer heerlijk. Wat is dan het bijzondere? Nou, het is voor ons gewoon thuis in Rutte familie. Wie het altijd. We komen iedereen en ja, het is heel bijzonder. En we kwamen hier nou te zien hier aan we ongeveer in het west. En ja, we zijn voort, we komen we dus. Oh, je bent je nou, zie je hier lang net best? Nou, het zien hier ongeveer. Wel een paar keer op het eiland, maar net dat we hier zijn. Dus ja, toch een keer een oorstukje van het eiland zien, maar we komen wel weer hier. Maar wat had je hem nou besloten in om hier, nou, krijg dit hier wel weer hinnen te gaan? Is er een bijzondere reden voor misschien? Ja, daar is een bijzondere reden voor. Wij waren in maart 25 jaar getrouwd. En toen hij zei van, nou wordt mijn dochter en vriend samen, Kom eens even bij elkaar staan. Wat zijn we dan bij? gaan we samen op vakantie. Nou, ik vind het. Kom erbij, Henk. Dat vind ik zo. Ja. Ja, dat vind ik zo. 24 jaar trouw. 24 jaar getrouwd. En toen zei je, en nou zal het weer gebeuren. Ja. Ja, dan moeten we hier weer zijn. Dat daar een plekje weer om. We hebben gewoon binnen. Dat is toch geweldig? Nou, Kom je weer nou takken hier weg? Hoe komt dat nou? we hadden nou al laten besluiten. Nou, dit is dus het beeldje als van de jongenslipkinder, begreep ik. Ja, dat Een klopt. prullenbak vol ellende. De vraag is, krijgen ze hier ermee weer? Nou, je Krijg zoen ze het wel hartstikke, ja. Nee, Jongen, jongens. Eens. ze krijgen nog, maar ja, ze horen er ook wel van om wat fretterij te geven. Ja, hè? Ja, en dat is ook leuk om maar te gooien. Oh, dat is ook leuk om maar te gooien. Ja, absoluut. Tuurlijk. Ja. Ik jette van de middag op strand al wat van die jongens. Ik dacht, wat doe je hem dan nachts? Dan zei ze, ja, we eten. Ja, we eten. Ja. Nou, ik denk, dan maak ik maar eens even zien. Dit is de jongenslipkamer. Ja. Nou, dit noemen ze stille getuigen, toch? Jongens, jongens, jongens. En dit is alle jongens, hè? Ja, en maars is het nog erger. Maar, Dus oh dan- ja, want dan hebben ze een nachts eten voor zelfs. Ja, dus na het ontbijt dan krijg je eerst de opdracht om alweer de tassen op bed te zetten en alles van de vlier af. Nou, en dan ben je er elke keer 2 uur, die maar de boel onvaaien en even in de prullenbak gooien. Dus maars is het helemaal skin. Nou, en ben een paar uur verder en dan zit het er zo weer uit. Allemachtig. Ja, en dan hebben we hier de route naar beneden toe. Ja? En als je beneden hoe het paard is, ik weet net hoe het nou is, maar dan lees je vaak ik van alle soorten snoeppapier. Oh, dat smieten ze gewoon terug. Ja, dat gaat zo eruit. Oh, is dat normaal? Nou ja, het Of gebeurt is dat- eigenlijk elke keer, maar Ja? nou, dan sturen we ze er ook even de lans en dan rommen ze het even weer op. Maar dit is wel een trend. Ik bedoel, dat is net specifiek van deze groep. Nou, het is wel per kamp verschillend, maar deze die gooien aardig soort met hun snoep. Dan ben je, ja, is het tegen de nagant en dan smiet is het maar voort. Maar ja, ik lees in de brochures van, nou, als je meer nou komt op dit kamp, dan mag je even een tientje, ongeveer een tientje, maar dat is ook een oude kaartje keer leuk. IJsje. Ja. IJsje. Maar hier gaat veel meer dan een tientje trouwens, volgens mij, hè? Ja, nou, de Ja, dan- meesten hebben Sint-Wurg een pinpas natuurlijk. Dus die hebben de pinpas mooi op vakantie en als ze dan zin heen wat, dan hellen ze het gewoon. Ja, die had hij al. Die had nog een percent voor. Dat is ongelooflijk, joh. Nou, het is toch verschrikkelijk. Mooi. De famkes binnen klever. Dus, Jim dacht ik zal ze ophellen. En dat is het tijd voor het ritueel. De famkes komen bij de jongens verzeld voor de nachtut. Het is het ritueel dat ze om de beurt. Dus de ene de jongens naar de famkeskamer en dan krijgen ze een nachttut en dan komen de famkes bij de jongens. En de truc is dat ze in beide kamers vertellen dat die al kleer binnen. Om de zwarring dat zal je eigenlijk al bij het lezen. Nou is het tolle voor de West. En ik ga nogal hier groezemoes vanuit de streepzeel. Dat is nog lang net stil hier op Skilgerelaan. En ik ga het te doen met de leerling van deze club. Maar die ben nog lang net klaar. Want die moet erbij blijven. Respect, jongens en famkes van de burgerliering. Maar ik heb me nog, ik ga naar bed. Nou meneer Boot, het is 7 uur 's morgens. Een mooie tijd, hè? Het is mooi. Daar verschillende meningen over, kan ik je vertellen. Wat gaan die mensen hier doen? De natuur ontmoeten. En in die natuur, in die ontmoeting, zeg maar, tot meditatie komen. Hè? Hoe doen ze dat? Ja, ze staan nu met de voeten in het water. Hoort dat erbij? Ja, daar is iedereen vrij in. Oké.
Het gaat, het is duidelijk, je kunt natuurlijk van een heel eind zo naar de zee kijken. Maar om een ontmoeting met de zee te hebben, is het fijn om er gewoon in te gaan en het te voelen. Want ik zat mij gisteravond na onze ontmoeting af te vragen... En wat doe je er nou allemaal mee in het dagelijks leven met deze retraiteweken? Hoe pas je dat in je dagelijks leven? Ja, nou hoe pas je dat in het dagelijks leven? Het gaat erom dat je probeert de dingen zo aandachtig mogelijk te doen. In het Engels wordt het altijd mindful genoemd. En mindful trainingen, dat weten jullie, dat is op het ogenblik aan de orde van de dag. Hè? Maar dat houdt dus in feite in dat je niet aan het verleden denkt, niet met de toekomst bezig bent, maar dat je helemaal aanwezig bent in dit moment. Wanja en Stina, we halen jullie even uit de retreat. Is dat erg? Nee hoor. Nee? Nee, ik kan zo weer goed de tijd nemen om af te stemmen. En dit gesprek is ook belangrijk om daar met aandacht bij te zijn. Ja. Kun je je voorstellen dat wij in volle verwondering naar jullie staan te kijken? Ja, dat kan ik me wel voorstellen. Ja. Waarom doe je het? Voor mij is het een innerlijke rust. Dat is nogal druk in mijn hoofd, maar ook helemaal bewegingen. En ik kwam tot de ontdekking dat ik meer rustiger werd door bij mezelf na te denken over bewustwording over mezelf. Mijn zoon die zei tegen mij, mama het ook onrustig en druk en die was daar zelf mee bezig. En die zei, moet je dat eens gaan doen? Moet je eens rust in jezelf nemen. En die is dus psycholoog, praatte veel met mij. En daar ging ik over nadenken. Van, is het zo? Ben ik zo druk? En toen kwam ik er dus ook achter dat het echt zo is. Er is wel een bijzondere situatie. Ja. Jullie zitten met een stel kinderen van 12, 13 jaar... die helemaal uit hun dak gaan hier. En jullie willen stilte. Wringt dat niet enorm? Nee, oefening. Ja. Oefening? Oefening voor ons. Kan jullie vertellen, er wordt over jullie gesproken in die groep. Vast. En dan zeggen ze van, we gaan net zo lang goedemorgen roepen of goedemiddag roepen... tot ze ook goedemiddag terugzeggen. Dat is eigenlijk heel flauw, maar het zijn natuurlijk maar kinderen van 12, 13. Logisch, ja. Maar het is voor jullie ergeren je daar niet aan of zo? Helemaal niet. Nee, ik vind het gewoon heel voorstelbaar en ik vind het ook juist wel een hele grappige situatie. Ja, het zijn twee gigantische tegenpolen op één locatie. Limburg? Ja, Riet. Ja? Ik zie ook wat zagrijnig. Helemaal niet. Ik lag lekker te slapen. Toen kwamen de jongens binnen en die rotjes zo met kussen. Dat niet leuk. Nou, de details, best wie je spuiten? Ja. Troa. Haar. Oh. Net Wilma, maar die hoorde mij die drogen. Geertje, had Geertje die wie het spuiten vannacht? Ja, nee, vanaf. Van de morgen. Oh. Maar kun je hem nou naar die zombies? Zombies? Ja, die stille mensen. Dat zijn hartstikke leuke mensen. Ja? Even kijken maar praten. Ja, kind toch helemaal net. Ja. Nou, Muus, is Fini en een aardige beer, zijn ze. Oh. Ja, ze vonden je hem wel leuke beer, zijn ze. En ze snapt het wel een beetje dat je hem een beetje aan het provoceren bent. Met je hem hoi, hoi.